is het? Nee, nee. Ja! Dit is het. Ja, ik ga hem natuurlijk wel. Hey! Dankjewel. Ik ben Lotte Selle-Leppers. Ik ben getrouwd met Niek. En we mogen dit jaar boerenroelof voorop gewoon. Ja, dan ben ik dus niks wel. Oké, ja, en ja, wie is het momenteel met de zenuwen? Dat weet ik niet, maar weg met. Nee, dat is wel heel spannend nu, ja. Het is aardig in het kriebelen, dus het is goed dat het eigenlijk gedaan is. Ja. Ik ga daar eerlijk in, behalve nu de camera in mijn gezicht zit. Nu begint het wel een beetje te kriebelen. Heel speciaal. Zeker heel speciaal, vooral omdat het met de hele groep, met de vriendengroep en al die kinderen erbij dus. Dus ja, dat is gewoon één feest. Ja. Dan rest me nog één ding te zeggen en een schone vastelovend. Dankjewel, zou lukken. Zullen we dan samen doortrekken? Ook zei de jongste. Ik dacht al dat ze mij nooit zo vragen. Maar ik vind het goed. Vuur gewoon los. En doorbij, mijn opa zegt altijd, wie later, wie beter. Ze gooiden die kroon bijeen en gingen samen wonen in Fopmutsenstad. Ze kregen 2 meisjes en ze leefden nog lang en gelukkig. Hoor het dat? Nee, want we hebben nog niet alle sprongje gehad. Het jongske, die hoorde eigenlijk een broerlof en vroeg dat aan het meisje. En wie er in de slaapkamer kwam om dat te vragen, toen loog het al te slapen. Die maakte hem wakker en keek hem aan en zag van, ik heb een lot uit de loterie. En hij riep, niet slapen, loeken open. We gaan trouwen en feesten. Het meisje lachte en dacht, lever aan de tap, dat in het lap. Maar het was ook niet van Lotje gedikt. Hier is voor u, Lotte Leppers. Dat niet ook los mocht. Ja, met een beetje pech had ze gewoon nog een beetje in was gezeten. Ik vond het toch gepast namens het gemeentebestuur van Rabuin. En daarom heb ik de Amsterdam omgedaan. Want het is een feestelijk moment, Lotte en ik, dat jij vandaag die open zit doet. Broerspaard 2015-2016. Uit een kiek, en ik ben vaak gepresenteerd als onze wethouder van Zwamen. En daar ben ik trots op. Daar ben ik trots op. En vandaag hier in de Meerpunt. En Seni, Assel, Boekel en Zwamen. Op carnavalesgebied zo vertegenwoordigd, dan denk ik, Zwamen in de toekomst. Maar sinds 2007 is Zwamen een heel onbelangrijk onderdeel van de stad Rabuin. En we dragen een heel stuk aan bij. En ik maak 4 jaar lang Eurowethouders heen en daar ben ik heel trots op. Ik begreep, Lotte en ik, vandaag is uw verloving. Zo zie ik dat, een beetje verloving, want carnavalsdinsdag kon je echt trouwen. In de ondertrouw, in de onechte trouwen. Maar vandaag zeg je van, wij geven elkaar de liefde. En wat dat betreft
Ik zie dan een hoop jeugd, dus het is allemaal al gebeurd. Ik hoef er verder niets meer te doen. Ik wens u een hartstikke schone vastelavond 2016 en geniet er met alle vreugde van. En dat namens het gemeentebestuur van de Münch.